Waar zijn we hier naar juf Ilona? We gaan naar het Poptaslot. En wat gaan we daar doen? We krijgen een roenleiding en we gaan een kastanjeziekje onder de hele grote aardbeen. Nou, kom er maar gauw in. Kom maar mooi. Kijk eens. Dus er kunnen hier heel veel mensen op bezoek komen en lekker eten. Moet je eens kijken, zoveel borden. Hebben jullie wel zoveel borden thuis? Net erin. Hij en ik zijn volle pan. Nou, hartstikke mooi. Ik heb er maar 1, 2, 3. 1, 2, 3. Oh. Ja, 4. Er ligt ook een mooie kastanje. Ja, goed zo. Zie je ze staan, Janne? Ja. Mooi, hè? Opeten? Nee, moet je niet opeten. Moet je ook niet aankomen, hè? Nou, want prutte kastanjes schoenen, juf Ilona? Volgens mij wel. Volgens mij hebben we torsuffel. Ja. En wat gaan we met de kastanjes dan? Die gaan naast in de zonnetafel en dan kunnen we er lekker mee boarten. Wij gaan nou aan even naar Boppen en dan zien we ze even zien waar Sinterklaas altijd sliept. Sinterklaas daar wel in? Ja. Ook wel, hè? Ja. Ja. Ik ook. Wij zijn het Fries Vielboeket. Leden van het Fries Vielboeket die willen eigenlijk laten zien wat ze kunnen. En waarom willen we dat laten zien? Omdat we 25 jaar bestaan. Dit zijn allemaal rijksels van natuurlijke materialen allemaal. Lampionnetjes en eikenblad en hortensia's en allemaal met hout. Allemaal langs de natuurlijke producten. En hoeveel tijd zit erin? Heel veel tijd. Ongelooflijk veel tijd. Maar het voorwerk hebben we allemaal thuis gedaan. Dus heel veel. En dan hier, ja, daar komt het eindresultaat. Ja. Dus verder is het heel leuk werk om te doen met elkaar. Goed als team allemaal met elkaar, dus dat is klasse. Kunnen we wat in worden vrooien? Ja, we redden het best. Ja. We hebben hier 12 hele mooie dagen. En het is... Een protte willen en maar je hobby bezig. Hè? Dus dat is ja, heel leuk om te doen. Je bent maanden bezig om het voor te bereiden en ja, nu krijgt het al hier resultaat. Dus het is wel heel bijzonder. Oren hebben misschien net in de gaten wat er al hier om vrouw gaat, maar oh, ja, het is toch ettelijke joen bij elkaar komen, ding uitproberen, materiaal bij elkaar scharrelen. Ja, dat is echt... En maar net voor een kastje versteld. Nee, het budget is beperkt, dus ja, dat... de natuur in. Hè? Ja. Maar dat is juist leuk, hè? Om er dan wat van te maken. Ja. Want het is geen keus om alles te keren.
gewoon de rust die je erin vindt. En ja, de tuin, dat is gewoon voor ons, ja, voor mijzelf heel veel rust. Ja, ik vind mij heel veel in mezelf, vind ik mij in terug. Ja. En dit is ook geweldig om te doen met elkaar als team. Dat is ook klasse. Ja. Ontzettend leuk werk. Ja, en vooral dit materiaal, hè, dat zo van het loon komt. Hè? Vers en broeken. En vooral in de refter, in de eetzaal, is het heel leuk om dat hier te verwerken. Hoe kom je op dit idee? Ja, met elkaar denk ik. Hè? Als team zijn we bezig geweest. En ja, dan komt er wel wat. Dan groeien dan komt er wel wat. En dan groeit het wel wat je wil doen. Nou, je krijgt steeds meer energie eigenlijk om van alles uit te vinden. En je zorgt van iedereen die had dit idee en hoort dat en je wordt steeds vindingrijker. Dus ja, het is gewoon een prachtige hobby. Het doet je wel wat dit. Wat mensen allemaal aan creativiteit in zich hebben, dat sta ik versteld van. Je bent zelf er ook mee bezig, maar als je ziet allemaal wat mensen hier gaan doen, nou, dat is gewoon geweldig. En daar word ik best heel ontroerd van. Ja, dat ben ik.